Inmiddels zijn we weer een aantal dagen verder. Het is nu 28 november, vrijdagavond. En de Forexweek zal spoedig eindigen. We gaan een mooi weekend tegemoet. En deze update is eventjes om je te laten zien dat onze strategie absoluut goed heeft geholpen. Zoals je hier nu inmiddels kunt zien, heeft de opwaartse trend zich duidelijk doorgezet. En dit heeft alles te maken met de beslissingen rond de olieproducerende landen, waarbij is afgesproken dat dus de productie van olie niet aan banden wordt gelegd, waardoor er de ruime overschot die we op dit moment op de markt kennen, waardoor deze de prijs van de olie eigenlijk naar beneden brengt. Waarom is dit overigens nu van belang? Dit heeft te maken met het feit dat wij deze week de dollar tegenover de Canadese dollar hebben verhandeld. En de Canadese dollar is heel sterk gerelateerd aan olie, omdat Canada een olieproducerend land is en een groot deel van haar inkomsten dankzij de olieindustrie verwerft. Met andere woorden, stijgt de olieprijs, dan stijgt de Canadese dollar. Daalt de olieprijs, dan daalt als gevolg ook de Canadese dollar. Nu, vandaag en gisteren hebben we een aantal belangrijke nieuwsberichten gehad aangaande de olie. En dat zie je dus hier ook vertaald. Men heeft, zoals gezegd, besloten om geen maatregelen te treffen aangaande de productie. Dat betekent dat we met een overschot blijven zitten. Enfin, blijven zitten is nu wel een groot woord, maar er is voldoende op de markt en dus daalt de olieprijs en stijgt in dit geval de dollar. Diezelfde beweging zien we eigenlijk terugkomen bij alle valuta waar de dollar, de Amerikaanse dollar, eigenlijk de basiscurrency is. Je ziet ook hier een stijgende lijn, hier ook bij deze kaars. En we zijn nu bij de Amerikaanse dollar en de Japanse yen. Omgekeerd zien we dus dat de euro, en dit is even een ander ontwerp van de kaart, maar je ziet hier dat dus de euro eigenlijk daalt ten opzichte van de dollar. Dus, en nog eentje, de dollar ten opzichte van de Zwitserse frank. Ook hier zie je dat de munt, de dollar, steeds sterker wordt. Dit zijn eigenlijk allemaal confirmaties voor datgene wat wij deze week hebben gedaan, namelijk het handelen op de Amerikaanse dollar ten opzichte van de Canadese dollar. Wat is nu verder van belang? Je ziet dat we ons aan het eind van vandaag in het midden van onze trendkanaal bevinden. We bevinden ons op dit moment op de magische zwaartekrachtslijn van de Center of Gravity indicator. Wat we ook zien is, eerst en vooral, je ziet dus dat er nog een behoorlijke ruimte is naar boven. Mede gezien de nieuwsberichten omtrent de olie is de algemene verwachting dat dus de Canadese dollar nog wel zal dalen en dus dat de Amerikaanse dollar nog even zal stijgen. En ik heb in dit geval even om een stukje extra bevestiging gevraagd. Eerst en vooral zien we dat hier de moving averages elkaar gekruist hebben en dat de korte termijn moving average, de gele lijn, dat zij nu bovenaan staat. Dat is een belangrijke indicator om aan te geven dat we met ons koopsignalen goed zitten. De extra bevestiging die ik heb gezocht is met een extra indicator, de relative strength indicator. Dat is een handige tool die je kunt gebruiken om te bepalen of de markt verzadigd is qua koopgedrag of dat de markt verzadigd is met verkooporders. Hoe kun je dat zien? Dat zie je door de curve die zich hier bevindt tussen de 70 en de 30. Vanaf het moment dat de RSI, dat is de afkorting, vanaf het moment dat deze de 70% lijn
raakt en er zelfs overheen gaat, vanaf dat moment kun je redelijkerwijs een mogelijke daling verwachten, omdat hier de markt verzadigd is, oververzadigd zelfs, met kooporders. Omgekeerd, en dat zie je dus hier heel mooi, is het zo dat als de RSI-indicator onder de 30% lijn gaat, en dat zie je hier heel mooi met een voorbeeld gebeuren, dan kun je verwachten dat de kopers weer de overhand zullen nemen. En dat zie je dus ook hier heel duidelijk gebeuren. En het is een prachtige setup als je die zou hebben gepakt. Want op dit punt bevindt de markt zich aan de onderkant van de center of gravity. Hij raakt ook die groene lijn zoals je ziet. Dat gebeurt hier ook al eens. Hier in deze omgeving. Dat ten eerste. Normaal gesproken, als je dit hier ziet, en eigenlijk vooral bij deze candle, dan zou je een kooporder durven initialiseren. In een meer voorzichtige aanpak zou je dat pas hier doen, waar de korte termijn moving average weer de lange termijn paarse moving average kruist in opwaartse beweging. Maar eigenlijk zie je dus hier al, de markt is verzadigd met verkooporders. De markt bevindt zich aan de onderkant van de center of gravity. In ditzelfde gebied kruisen zich de moving averages. Dus alle reden om hier een kooporder te plaatsen. En als je die hier zou hebben geplaatst en je zou dat dus helemaal hebben gevolgd, nou, dan kun je je wel raden hoe hoog je winst zou zijn. Deze setup is eigenlijk, als je hem kunt interpreteren, een hele stabiele setup. Als je die gebruikt in combinatie met een absoluut ijzeren discipline, dan heb je eigenlijk een hele goede kans om een stabiel inkomen met de forexhandel op te bouwen. Maar goed, dat bespreken we op andere momenten ook nog wel eens. Voor nu is het gewoon een update en je kunt het hier dus zien, hoogstwaarschijnlijk in het weekend handel ik niet. Dus ik ga nu geen positie openen, want de markt is bijna gesloten om 10 uur. Maar aan het begin van volgende week, gezien het feit dat de RSI nog niet de 70 lijn raakt, gezien het feit dat we nog ruimte hebben naar boven, gezien de marktontwikkelingen rond de olie, is de kans heel groot dat ik op maandagochtend, of zondagavond eigenlijk, want dan begint de markt voor ons hier, dan zal ik waarschijnlijk opnieuw een kooporder plaatsen. Wel, met een kleinere winstmarge, omdat we toch eigenlijk wel richting natuurlijk de bovengrens aan het gaan zijn. Nou, dit was het voor deze week. Ik ben heel blij. Mijn strategie heeft duidelijk gewerkt. Ik heb een mooie winst behaald. En van hieruit gaan we vrolijk verder.